Het is waasje, Olvermaat. Dit is Bient aan tafel. René Koster, hoe de speciale wetterskipsverkiezings van de Omroep. Elske Postuma, Kim weer jaren met helft van crowdfunding. En het is Boekenwieken en Ronnie Terpstra jouwt us boekentips. En daar kunnen we gelijk maar beginnen, Ronnie. Want ja, welk boek leidt er eigenlijk bij op het nachtkastje? Op dit moment de winnaar van de eerste Biesheuvelprijs, Rob van Essen. Hier wonen ook mensen. Een fantastische verhalenbundel. Ja, is het wat? Die eigenlijk mijn volgende vraag, maar dat is gelijk ja, zeker. Ja, korte verhalen lezen voor het slapen gaan. Korte verhalen lezen altijd goed, maar voor het slapen gaan. Maar lees er een soort boeken dan bij het nachtkastje? Ja, ik zie het kastje zelf eigenlijk niet meer. Nee, nee. Nou, we zullen het zeker houden in het randverzels van de Boekenwieken over de boekentips. Dan komen we wiekenwaasje. Tegelijk met de steerteverkiezings maar we ons al naar de stembus van de wetterskipsverkiezings. En Omroep Friesland pakt snel al grut uit op de radio. De verslaande dag had als thema mooi kregen een dag op het wetter. Snij 15 maart is Omroep Friesland een dag op het wetter. Maar de vertrouwde radioprogramma's op een bijzondere locatie. Het Woudegemaal op een Lemmer. Hoe skin, veilig en genoeg wetter. Hoe het wetterskip en de komende verkiezings. Ja, René Koster, collega, wist er alles van. En mijn eerste vraag is eigenlijk, waarom jouwen wij als omroep zijnde eigenlijk zo volle omtinken om die wetterskipverkiezingen? Want, laten we eerlijk wezen, het wetterskip, dat zijn de meeste mensen al eerst net zo volle. Nou, misschien zit het antwoord dus al in de vraag. Omdat een soort mensen er net een soort van weten, wil ze het wel ook griezelig wichtig is. De wetterskipsverkiezingen leven kwalijk, laten we eerlijk wezen. En ik had je zegt, wij toch een wetterskipsdij, dan denken de meeste mensen natuurlijk saai, dat wordt niks. Ja. Want ja, wetterskippen, dat ben oude grieze man, lange vergaderingen, vroeger met grote sigaren en benamen dan boeren die er van zwaar moesten dat het land een beetje droeg wie dat zij tenminste met het materieel het land wat opkomen. Dus helemaal verloren. En wij zullen snijden dat goed het er dan al uitzocht. Dus wij willen een beeldje aan van wat docht het wetterskip. Er zijn verslagjouwers op een paard, mij een camera, want we zijn de hele dag op radio en televisie van 8 uur maar zo al. En die lieten zien wat het wetterskip docht. Die gaan naar dieken, naar sloezen, die gaan mij een muskusrottenvanger op paard. Die zorgen bij een wetterzuiveringsinstallatie en praten met mensen die daar werken, die daar bij Vleien binnen. En dan krijgen we een indruk van wat docht het wetterskip. En verder komen we er de hele dag ik nog in de kunde met de listloekers van de partijen die het mij doen aan de verkiezings. Ik houd mij al die listloekers zijn in de speeddates. Ja. Een soort boer zoekt vrouw, wordt dit? Nou ja, of zie ik het wetter. Of, boer zie ik het wetter. Hoe zeg je dat? Een kandidaat zie ik het een zetel of zo wat. Maar in elk geval, de mensen kunnen haar even vertellen, werd ze vast in. Want het zijn net de geëigende politieke partijen. We willen een stikke wat door er mij, maar ik hele specifieke partijen. Alleen nog van het wetterskip, lagere lasten burger bijvoorbeeld, ik neem maar eens wat. Maar die mensen kunnen vertellen waar ze binnen, wat ze willen en hoe ze dat in de praktijk weer meidje willen. Want de meesten eigenlijk, werden wij op stemmen kennen, die kennen wij amper. Ik bedoel, wist je mensen werd op stemmen kennen, maar de wetterskipsverkiezings? Geen idee. Nee. En bist je van doel om te stemmen? Ja, het wel de steerteverkiezing, ik me zou vaststellen, maar de wetterskipsverkiezings? Nee. Dat is bijvoorbeeld waar, want het kan in één loop. Het is namelijk bij hetzelfde stembureau. Het is alleen nog even een oorformulier. Maar waarom is dat zo belangrijk? Nou, ik denk dat het een heel soort mensen net zo'n soort zijt, omdat het eigenlijk vooral in Friesland altijd goed gaat. We hadden droegen voeten, we hebben ski en wetter, hoe generaal. Ze doen het eigenlijk goed. Nou ja, je zo'n zitten kennen, er is net zo volle reden om te zeggen, we moeten barricaden op, want dit maakt helemaal los. Maar er valt wel wat te kiezen, ja. Bigelix, dat hecht het wetterpeil. Wij van Krekkel zei, de boeren vinden het noffelijk dat ze aardig droeg laan hebben, zodat ze het goed bewerken kennen. De vogeltjemeesken aan de andere kant, die vinden het krekt weer goed dat het plasdras, ik zie de rak rijdt, zodat de natuur een ontwikkeling kent, dat het eigenlijk maar. Dus daar heeft wel weer wat spanning. En dat komt natuurlijk ook in die politieke voorkeuren weer voor. Ja, je zit op en om het wetter, want je hebt van alle locatie. Je zit bij het Woudegemaal op Lemmer. Ja, we hadden een mobiele studio, die zetten we wel eens vaker in. Dus helemaal van glas, relatief liets, maar die zetten we bij het Woudegemaal wel. Maar eigenlijk is het hele contour van het Woudegemaal, dat is bepalend op die dag. Maar zoals ik zei, we gaan er echt op uit. En je mag je voorstellen, dit is de gewone radioprogrammering, die gaat ik de hele dag gewoon terug. Dat begint ik maar gewoon met prelude en de gewijde muziek en de dominee aan tafel, maar die komt wel daar.
Ik weet net dat er hoe het wetter rint. Dat had er nog net aan zijn. Maar dat het op een of andere manier wel weer een link met wetter had. Zeker weer. En ook alle muziek zal een link met wetter had. Mij douw het muziekprogramma. Hij had live muziek. Daar komt op een vleugel te spelen. Die vleugel komt hoe het was. Het Woudegemaal in. Ja, echt weer. En die zal daar dus live. Ben ik heel benieuwd hoe dat qua akoestiek daar klinkt. En we hadden nog een discussie met de listloekers over wat willen die partijen. En dat doen we in de tijd van Bureau de Vries. Dus is maar tussen 12 en 1 middags. En dan de hele middag nog leuke muziek en aardige sidekicks. Want ik zit niet net vregen naar je eigen politieke vakkar. Want dat geeft me eigenlijk helemaal niks hoor. Maar op waar zit, wist al op waar jouw stemmen zit voor de wetterskipsverkiezing? Nee. Oh, net? Nee, ik liet me toch verrassen. Ik had er al wat in omlezen zelf. Maar ik vind het heel nieuwsgierig om dingen te zien en van die politici te jaren. En we willen eigenlijk onze Dremen-campagne er nog een beetje om keppelen. We hadden Dremen van Friesland, van de steden rint dat geweldig. Maar we willen komende snij vooral de wetterdremen van Friesland van Meeskenwit. En dat kan via sociale media waar bij u komen. Douwe Boersma die zal als social media sidekick. Ik de hele dag weer verslag. Ja, het waren daarvan. De kan twitteren worden. Er wordt de mooiste wetterdreem uitzocht. Het programma zit groot vol snoin. Dus de hele dag op een radio bij Omroep Friesland. Televisie. En televisie. Een dag op het wetter. Dank. Tjerken, heel wat oors, zullen als gebouw vol oranje blijven, maar haar een functie verhoord. Aanstonds zochten we bij de tjerken van Jester Bjerm, die het ook al een nieuwe bestemming kregen net. Maar eerst Elske Postuma. Zij wie jarenlang doof en door hulp van implantaten kan ze nou eigenlijk alles weer verstaan. En daarmee verhoorde haar hele lippen. En daarmee zit ik eigenlijk niks te volgen, hè? Nee. Die hele lippen is verhoren. Ja. Want wat kiest nou al je weer jaren? Het belangrijkste wat ik nou jaren kan is richting jaren. Dus dat ik net alleen geluid maar dat ik het ik traceren kan. En dat maakt het verstaan volle makkelijker van mezelf. In groepen vooral. En het zorgt er bijvoorbeeld voor dat ik laatst naar een vaststelling was ben van triaten. En dat komt voor hen net? Nee, het zou net eens niet meer opkomen. Nee. Want je wist jarenlang, wist je doof, heel min jaren. En toen heeft eerst in een implantaat gekregen. Ja, klopt. En daarmee verhoorde dus al een heel bot, de situatie. Ja, dat is in de stap van niks naar een implantaat is natuurlijk gigantisch. Maar ik een tweede implantaat, dat voegt echt zoveel in. Ja. Daar mag ik nog wel een boek over schrijven. Ja, want daar laat ik een boek van die heeft zo schreeuwen. En dat implantaat was toch het, want je achter mij op die foto's. Het is net een gewoon hoorapparaat, hè? Nee, er zit ze waren een Gotchi in Holle. Daar brengen ze een tritje met elektroden in, die direct naar die gehoorzenuw gaat. In het slakkenhuis. Dus ze slaan steeds maar alles oer wat het probleem veroorzaakt. En dan plaatsen ze magnetie in die schedel. En dan loeken ze hier een hoed weer om en dan is alles dicht. En dan mag het een paar weken heen. En dan krijg je het uitwendige deel. Ik kan hem even loshalen, dus ik heb magnetie. Ja. Dus nou zit ik er weer om en nou ben ik er weer. En ook is het weer. Als het dan loshellest, dan jest even niks. Ik ben nou natuurlijk nog. Maar die twaalf natuurlijk. Dat is wel heel fijn. Ja, want laten we dat even excessen van. Er is eerst één implantaat kregen en de woest heel graag een tweede implantaat. Hè. Ja. Dat is nogal kostbaar en de tweede wordt net vergoeden door de zorgverzekeraar, omdat men zei van ja, maar één implantaat kist om eens ook wel goed jaren. 3 maanden lien wie ik ook bij die. En toen zeiden ze dit. In grote gezelschappen heb ik vaak een tolk nodig om te verstaan. Ja, en dat hoeft straks, hoop ik net, omdat ik al een jaar in wat het geluid wel komt. Dus dat lijkt me geweldig. Ik wil heel graag 2. Omdat ik weet dat het medisch geschikt is. En ja, dat jaren nog beter kan, ja, dat ligt mij gewoon net los. In Nederland is het zo dat de verzekeraar maar in vergoedt voor volwassenen. Ja. En wat kost het dat dan? In Nederland kost een implantaat €60.000. Ja, dat wie doe in november. Wie is nog eigenlijk in afwachting? Heeft er een heel soort moeite voor dienen. Hoe zocht nou waarom op dit filmpje? Ja, hier wie ik al vol verwachting in. Dus het is zo'n de hele onrin naar de tweede implantaat, maar alle acties die we vierd hebben om geld in te zamelen.
ja, dat was gewoon een geweldig tijd. Ik een hele druk tijd, maar ik een hele. Ja, wat heb je al je dienen om dat geld bij elkaar te gaan? Nou, we hebben een kunstveiling gehad. We hebben kunstenaars uit Liaut en Omkrieten, die hebben een kunststuk doneerd, wat we voor een bepaalde prijs veilen mochten. En als het net veild was, dan ging het kunststuk weer om naar de kunstenaar. En dus daar hebben we een paar duizend euro mee ophellen. We hebben collega fysiotherapeuten hebben meest gemasseerd, omdat het gewoon lekker is om masseerd te worden. Ja. Van 10 uren. Nou, Want je moest dus €24.000, maar het is al hier in België gebeurd, hè? ja, Dit implantaat. Want in ja. Nederland is het nog wat judder. In Nederland kost het ongeveer 60.000. Ja. Ja. En René, doe heeft als verslagjouwer ik wel eens een reportage maken met Elske. Ja, dat is Sonny Jelien. We kregen even nu direct en toen nam ze min of meer afscheid van haar muzikale gehoor. En dat greep mij ook griezelig aan, want ik ben wel van de muziek. En je had er nou net over gehad, maar Elske kan ook griezelig goed wargel spelen. En dat op het grote kerkwargel had ze jaren dien. En ze had in de periode dat ze echt afscheid nemen moest van haar gehoor, had ze nog een laatste concert georganiseerd. Wij hadden dat als omroep ik opname en uitstuurd. En in de oren daarheen had ik haar een paar keer moeten en daar een reportage van maken. En toen dacht ik al van, oh hemel, het zal niet maar hoe komen. En helemaal als je muziek. Dus dan ben ik zo nieuwsgierig, daar haast nou het tweede implantaat. Kerst alweer wargel spelen? Nee. Ach. Nee. Oh. Nee, Nee, dat is heel spietig. Maar ja. een implantaat is inrichten op spraak, verstaan. En muziek is een te complex geluid. Dus ik ben nu bijvoorbeeld bezig met djembe. Ritme ken ik wel heel goed jaren. Maar ik hoop dat de techniek nog zo'n vlucht neemt dat dat uiteindelijk wel kan. Want het is gewoon niet leeg en keel. Maar muziek is ook massa, weet je wel. Zo'n kerkorgel. Ja. Dat is toch wel een Een vibratie die je bij je naar binnen komt, waar je toch wel wat mee zou moeten kunnen dan, denk je toch? Maar... Ja, maar de muziek klinkt van mij vals en dat maakt het heel lastig. Ja, Als ik bijvoorbeeld naar het voetballen sjog en ik weet dat het Wilhelmus spelen wordt, dan is het 9 van de 10 keer onherkenbaar. Ja. Dat En is dat wat maakt het waardeloos ook zo orkest. ongelooflijk. Het is zeker een waardeloos volkslied eigenlijk. Maar bijvoorbeeld vogeltjes, is dat jaren, dat wel? Ja, ik ken nou al je vogeltjes die ik nog nooit gehad heb. Dat is echt helemaal geweldig. Ja, dat kan ik je absoluut vaststellen. Dank voor die verhaal. De kerken zullen als gebouw wel oranje blijven, maar haar een functie verloren. Het is een proces dat eens al jaren gaande is en waarvan de eind nog lang net in zicht is. Deze week geven wij kerkengangers waarom naar haar oude kerken die intussen een nieuwe bestemming kregen net. Joet ben we in Jesterbjerm dat jet iets de preek die er weer de kino vakantie viert worden. Uws provincie telt zowat 800 kerken. Al eeuwenlang vaste herkenningspunten in een vrouw die het alsmaar verroert. Haast een tredde had een oren bestemming kregen. En de eind is nog lang net in zicht. Huis van God, cultureel erfgoed. Oftewel, wat doen we maar de kerken? We zijn hier in Oosterbierum, in de Kraak van Van Dam. Tot 1999 in gebruik als gereformeerde kerk. En nu een vakantiewoning. De eerste 10, 15 jaar kerken we hier dus altijd. En toen in de 80er en in de 90er jaren, toen gingen we gezamenlijk met de hervormden. En dan waren we de ene snij hier en de andere snij waren we in de hervormde kerken. En eerst gingen we beide kerken, nog een België binnen de kerken, groot vol. En langzaam was het minder, maar uiteindelijk in de 90 jaren, toen was het wel heel echt. En in 98 ben we dus helemaal bij elkaar gegaan. En toen kon het kerken verkocht worden, deze kerken. En toen ben we alleen nog kerken gegaan in de hervormde kerken. We hebben een bedrijf, een communicatiebureau. Mijn compagnon woont in de pastorie. We hebben deze kerk erbij gekocht als kantoor. We hebben maar een deel van de kerk voor het kantoor in gebruik, namelijk de consistorie. Toen bleef de kerkzaal over. En hebben we verschillende ideeën voor de revue laten passeren.
En uiteindelijk een vakantiewoning in een kerk, die was er nog niet in Nederland. Dus daarom hebben we daarvoor gekozen. Kun je indenken dat je sliep in het kerken? Nou, ik heb me wel indenken. Maar persoonlijk zoek ik net zo gauw sliepen gaan. Want voor jou had het een oren betjutting Ja. in de kerken. Ja. Kun je omgaan wat voor betjutting? Ja, ik vind het op zichzelf dat slim een keer sliep. Maar nou, ik vind dat hij dit maar een grote groep mensen bezig maakt eigenlijk. Want ooit vind ik het wel wat eng groot. Ik vind het nou wel jammer dat ze hun functie verliezen. Dat vind ik wel jammer. Het is wel een stukje tijd dat er West is. En daar vind ik wel mooi dat het besteed bloot. En ik vind de functie die het nou heeft, een hele mooie functie. Dus ik vind het persoonlijk wel mooi. We denken altijd na, want er komen natuurlijk veel meer kerken nog leeg. En dus die andere kerk die we hebben verbouwd, die is speciaal gericht op mensen met een beperking. Of mensen met een handicap. Daar is ook thuiszorg bij eventueel. En er zijn nog zoveel honderden kerken. Dus het is wel lastig om telkens iets te bedenken waarvan je denkt dat daar een markt voor is. Want uiteindelijk, als je zo'n kerk wil exporteren, ja, dat moet rendabel zijn. Wat ik zelf heb met de kerk, ja, dat ligt er voornamelijk toch in de gebouwen en in de erfgoedsfeer. Dus vanuit die kant wil ik er graag iets aan bijdragen. Religieus heb ik er niet zoveel mee. Ja, de kerken van Jester Bierum. Zou je in de kerken waar je willen? Je wist. Ja? Ja. Mooie romte. Ja, absoluut. Ja. Morgen trouwens, dan zorgen we in Sint-Anne bij de Pannenkoekenkerken. Deze week is het weer de Boekenweeken en het thema van dit hier is waanzin. Bij u aan tafel zit Ronnie Terpstra van Boekhandel van der Velde in Ljouwert. En hij zal dus bijpraten over de mooiste boeken die je op dit stuit keepje kennen. Ronnie, houd dus net langer die spanning. Dan begint maar de eerste tip, hè. Nevens mij Roemelplaats. Roemelplaats, ja. Dit is Roemelplaats, een geweldig boek. Verscheen in 1965, tenminste was de bedoeling. Maar het is afgekeurd door de DDR-mensen, genaamd de communisten. Ja, het voldeed niet aan de eisen die de communisten wilden, dat het, hoe hun maatschappij weerspiegeld werd. De auteur heeft het in 65 geschreven, het werd dus afgekeurd. 10 jaar later was hij dood door drankproblemen. Afijn, het boek speelt tussen 47 en 52 in de voormalige DDR. In de mijnen, uraniummijnen. Koude oorlog komt eraan, de Amerikanen hebben een atoombom, de Russen willen ook een atoombom. Dus die uranium, die moet eruit. Wat gebeurt er dan? Dan krijg je een ratje toe van mensen die willen daar wel werken. Het werk is zwaar, maar het betaalt goed. Je hebt de oorlog als achtergrond. Iedereen heeft een verleden waar hij liever niet over praat. En dan krijg je dus een bondgezelschap van mensen die allemaal rondzwermen rond die mijnen. Ja, en dan volg je die mensen. En dan volg je dus mensen die in die mijnen werken, maar ook de dochter van een partijfunctionaris. Je volgt een partijfunctionaris zelf. En daar komt het boek tot leven. Dan krijg je fantastische verhaallijnen. Dan krijg je een verbrokkeld beeld van hoe dat daar allemaal ging. En Roemelplaats zelf, dat betekent kermis. En dat is het enige vertier in het boek. Hè. Het communisme zit overal. Je mag niks, je kan niks. Maar de kermis, dat is een soort vrijhaven van zeden en gewoontes. En dat is ook de enige plek waar de communisten, de politie durft daar niet te komen, want daar heerst anarchie. Dus juist het communistische ideaal van alle voor één, dat zie je nergens. Maar behalve op die kermis waar het communisme dus niet is. En dan, ja, dan lees je het boek en dan word je gewoon helemaal meegesleept, om het maar even clichématig te zeggen, door die levens van al die mensen. Ja, liet het je wat jongens, dit boek? Ken je het goed onprijzen? Ja. Nou ja, en ik dat er wat met die schreeuwer is, dat hij aan de drank rekent. Ja, en schreeuwers dit wat mee is, die schreeuwen vaak de mooiste boeken. Hè? Dit boek heeft gewoon 30 jaar lang of 40 jaar lang op de plank gelegen. En nu is het is een paar jaar geleden in Duitsland verschenen. Nu dus voor het eerst in Nederland. Maar het is wel een heel shockboek, hè? Ja, maar goed, dat hoeft ook niet in 1 week uit, weet je. Dat is, nee, maar goed. Je maakt best een tijdje over. Om daar aan te beginnen bedoel ik, dan mag je wel even de drompel horen. Het is een investering qua tijd, maar daar is wat mee gezegd. Ja, want we gaan van dik naar dun, hè? Want het volgende boek gaat over rituelen. Dagelijkse rituelen. Het thema van de Boekenweek is waanzin, wat je al zei. Dus dan lees je zo'n boek. Dagelijkse rituelen. Dat gaat dan over de dagelijkse rituelen van bekende kunstenaars, schrijvers, filmmakers, noem het allemaal maar op. Dus dan denk je, ik ga even lekker al die gekke gewoontes van die mensen opzoeken. En dan is de ontnuchterende constatering dat het allemaal wel wat meevalt. Dat die meeste mensen gewoon ook opstaan met koffie en lang slapen en dat het wel meevalt. En dat we dus eigenlijk
gewoon maar mensen zijn. Maar er zitten natuurlijk wel een paar aparte bij. Hè. Beethoven, dat is iemand die dronk alleen koffie die gezet was van exact 60 boontjes. Waren het er 61 of 59, dan gaf meneer het niet thuis. Hij had ook een redelijk extreme gewoonte om er even het waterschap er weer bij te halen met betrekking tot het badderen. Daar was hij zeer luidruchtig en in grote getalen mee bezig. Ja. Dus dat zijn leuke dingen. Je had Glenn Gould, de bekende pianist en Bach-interpretator, die s'avonds om 11 uur altijd als hij vrienden ging bellen en ook nog last had van gigantische smetvrees. Dus zodra iemand aan de andere kant van de telefoon ging niezen, legde hij meteen de horen erop. Want die bacteriën die zouden ineens door de lijn naar binnen kunnen komen. En zo gaat het maar door. Je hebt ook maar de meeste verhalen zijn heel gewoon. Die extreme dingen maken het leuk en gevarieerd. We hebben bijvoorbeeld ook de schrijver Murakami, die een hele hypnotiserende stijl heeft. Die zoekt dus echt in zijn schrijfproces naar die bepaalde onbewuste lagen in zijn eigen hoofd. En dat doet hij door een heel manisch schema te doen. En dan zie je dus dat de persoon ook heel erg vervlochten kan zijn met zijn werk. Net zoals Van Gogh, die zat er bijvoorbeeld ook in. Ja, die was ook gewoon, die schilderde van 8 uur 's ochtends tot 8 uur 's avonds zonder te eten. En dat soort dingen. En dus hij had elke nieuw wel zijn eigen ritueel. Ja. René heeft een radioprogramma. Hij heeft ook een bepaald ritueel. Als hij achter de microfoon zit en is. Nou, een radioprogramma had een vast format, een vast ritme. Dus dat is feitelijk al een ritueel op hemzelf. Maar het is net... Het eerst de linkersok en dan de rechtersok? Nee, dat had ik nooit in de Jood. Nee. Oh, nee, dat net. Nee, het spijt me. Dat jouwt helemaal niks. We krijgen nog een boek. Dat is een Fries boek. We binnen Friesland nou. Ik doe een Fries boek erbij. En dat is het boek 11x11 dwarsgezichten. Ontzettend leuk boek. Het is namelijk van elke fotograaf is naar elke Friese stad gegaan en heeft er 11 foto's gemaakt. Maar wat je dan ziet is dat hij die steden op een hele andere manier bekijkt. Nou ja, ik kom zelf oorspronkelijk uit Dokkum, de parel van het noorden. Natuurlijk, er gaat niks boven Dokkum. Maar zie je die foto's, bijvoorbeeld hier, de Watertoren. Ja. Prachtig monument. Ietsje heger, ja. Prachtig monument, maar je ziet het dus wel vanuit het perspectief vanuit een of ander bouwvallig ding met allemaal landbouwplastic. Of je denkt, dat leidt toch heel erg af van het mooie. En zo heb je allemaal van die dingen. Je hebt hier ook de molen. Prachtig, kennen we allemaal, maar wel vanuit het perspectief van een kermis met wat van die graffiti-achtige toestanden. En zo gaat het maar door in het boek. En je hebt dus allerlei... ben geen aanzichtkaartfoto's? Nee, maar je zou hier heel makkelijk een kwartet van kunnen maken volgens mij. Want dan leer je de provincie op een hele andere manier kennen. En het geeft gewoon ook wel aan dat... We laten de provincie het liefst van zijn mooiste kant zien. Maar als je gewoon door de straat loopt, dan is het allemaal heel erg alledaags. Ja. En je krijgt echt het gevoel van... in je eigen stad ga je ook nooit naar het museum. En als je dit boek... daar kom je eigenlijk nooit. En als je dit boek doorbladert, dan word je eigenlijk een beetje bekropen door hetzelfde gevoel. Van, ik kijk toch weer op een hele andere manier naar mijn eigen woonplaats. Dat maakt het gewoon heel leuk... tot een heel leuk stimulerend en misschien ook wel educatief en zelfs leerzaam boek. Ja. Dank voor die tips, Ronnie. Graag gedaan. Ja, ik zeg nog wat boeken lezen. Jim, favoriete boeken. Daar is het in eigen boekskeur natuurlijk. Daar is het nog even heel vlug nog eventjes. Welk boek leidt er? Je leidt De Blauwe Nacht van Siebelink. Die had ik het ook gekregen van mijn oudste zoon. En mijn jongste zoon, die krijgt heidwerdenis. Die had het boek van Bert Wagendorp, jong. Dat er together mij zijn dochter skreun had. Want die jongste zoon had correct een dochter kregen. Vader en dochter. Ja, mooi. Prachtig. Het is boekenweek, hè? Mensen kopen een boek, krijgen een boek. Dimitri Verhulst. Morgen zit hij bij ons in Leeuwarden om 2 uur. Om te signeren. Ja, om te signeren. Dank, jongens. Ons Xavier. Morgen, dan ben we er weer. Dan zit hier onder oren David Lelyveld. Hij is de producent van het theaterstuk Veteranen. Met Freek Smink en Joop Winterbans. Maar goed, dat was voor morgen. Van nou nog een hele gezellige joen. Dag.